En we hopen natuurlijk dat het met Stegmans Verhagen goed afgelopen is. Heel vervelend ongeluk. We gaan het nog eenmaal zien. Verhagen die naar rechts gaat. En dan eigenlijk de zaak meetrekt. Dan gaat staan. En wegloopt in de richting van Führer Keizer. Ja, dat zijn klappen. Ja, dat is heel ernstig zo te zien. Voorlopig dus alle motoren terug naar het Parc Fermé. Tom van Heugden, ongelukken zijn natuurlijk nooit prettig. Nee. Gebeurt dat nu vaak bij zijspannen? Nou, zo op volle snelheid heb ik het niet vaak meegemaakt. Vaak zijn het aanrijdingen of ongelukjes bij het afsnijden en het aanremmen van bochten en zo. Maar zo op volle snelheid de controle verliezen over je motor en dan zo op volle, zo ernstig. Volle snelheid, waar praten we dan over? Nou, ik denk dat de snelheid zo rond de 80 km per uur zit op dat moment. En dat is toch voor zijspancross behoorlijk hoog. En het gewicht van het zijspan? Ja, dat is ongeveer toch een 170, 180 kilo. En als je daar op volle snelheid door geramd wordt, je kon het duidelijk zien. Hij had misschien beter kunnen blijven liggen op de plaats, maar hij begon te lopen en hij werd volledig geramd. En ze zijn er allebei toch behoorlijk door door geraakt. Ja. Ja, het vreemde is dat het dan in wezen gebeurt op een rechtstuk in het parcours. Ja, kijk, ik denk dat de oorzaak ligt dat de baan is gevlakt voor elke start. Het startgedeelte wordt gevlakt tot ongeveer een paar honderd meter na de start. En vaak worden de geulen worden dichtgeschoven door een bulldozer. En zoals ik dacht, is hij in het zachte dichtgeschoven gat gekomen waar de wal dichtgeschoven wordt. En dat is vaak zachter, waardoor je in één keer van een hard gedeelte op met je voorwiel in een zacht gedeelte komt wat dichtgeschoven is. En waardoor je zeg maar in één keer de controle verliest met sturen. Dat kon je ook duidelijk zien. Hij kwam in een spoor en ze raakte gelijk totaal uit balans. En vandaar dat hij plus het feit dat Verhagen net bezig was om van boven dat wiel naar rechts te gaan. Dus die hielp dat nog. Dat hielp nog extra mee. Ja, we zien het hier nog een keer. Ja. Inderdaad zakt dat wiel dan weg. Plus ja, op het moment van overhangen. Ja. Zie. Ja, het is natuurlijk ook voor Christian Verhagen een moment van wat doe ik. Maar als ik het zo zie, had hij ook inderdaad beter kunnen blijven liggen. Ja je ziet, maar ze werden allebei geramd door... Ja, op dat moment, voor de achteropkomende rijder is het vreselijk moeilijk om op dat moment te kunnen corrigeren. En het gaat zo snel. Ja, jij zei al, Führer Keizer treft geen enkele blaam. Nee, dat beslist niet. Ik bedoel, want remmen is, ze zaten zo kort achter, is onmogelijk. Hij is al geremd, maar op dat moment zit je er al bovenop. Kan dat nog veel uithalen, dat remmen? Want ik denk door die snelheid. We zien in ieder geval dat het met één van de twee, die loopt in ieder geval weer. Dus dat valt mee, maar... Ja, ik denk dat het Peter Stegmans is, want de klap werd dus opgevangen door Christian Verhagen. Ze lopen allebei, of zie ik? Ja. Nee. Het lijkt er wel op dat wat dat betreft, ik zie 2x35, ze gaan in ieder geval nu de mobiele polykliniek. Dat betekent dat de ambulance gelukkig aan de kant kan blijven. Ja. En het valt gelukkig heel erg mee, want de klap was behoorlijk hevig. Wat zijn nu de regels in zo'n geval? Een herstart? Nu wordt er een herstart en dat zal waarschijnlijk over 10 minuten of over een kwartier plaatsvinden. Is dit nu een algemene regel dat in de eerste ronde altijd een herstart is? Nou, dat kan ook. Ik weet niet tot hoe ver in de wedstrijd een herstart plaatsvindt. Maar dit is in ieder geval een eerste ronde, de tweede ronde, derde ronde. Het zal in ieder geval een herstart zijn als er zoiets ernstigs gebeurt. Je zei net al, ik heb dit eigenlijk nog nooit meegemaakt. Je hebt toch de nodige ervaring. Kijk ik op een lijstje van Grand Prix winnaars. 14 keer een Grand Prix gewonnen jij zelf. 1 keer wereldkampioen. 26 Mans overwinningen. Dan mag je je toch een kenner noemen van het métier. Ja, kijk, ik heb zelf ook behoorlijke zware valpartijen meegemaakt. Maar toen viel ik zelf gelukkig zelf naast de baan, waardoor de wedstrijd gewoon door kon blijven gaan. En in dit geval lagen ze midden op de baan, dus er moest afgevlacht worden. Als we nog even naar de beelden kijken met 45 Wilfred van Werven en Ronnie Meulenbroek. Dat zijn toch niet de bekendste Nederlanders die dan plotseling op zo'n vierde plaats rijden.
Hoe komt dat? Gewoon een goede start gehad? Ze hebben een heel erg goede start. En ik wil er nog wel even bij zeggen dat Wilfred van Werven vandaag debuteerde voor het eerst in een Grand Prix. Hij is 19 jaar. En, ja, en als je dan zo'n bliksemstart maakt en je zit er gelijk goed bij, is dat vreselijk goed. Maar voor Steegmans Verhagen dus waarschijnlijk, ja, het zijn natuurlijk harde jongens, ook het einde van die wedstrijd hier in Mil. Want zie jij ze nog aan de start verschijnen? Ah, kijk, als ze goedkeuring van de dokter krijgen en zo te zien waren het hoofdzakelijk kneuzingen en dergelijke. En het zou me niet verbazen als ze dan toch straks, als ze genoeg tijd hebben, dat ze weer kunnen starten. Maar ik denk niet dat ze meedoen. Even terugkomen op jouw carrière. Eén keer wereldkampioen, diverse keren tweede, derde. Is er nu veel veranderd in de laatste jaren? Ja, nog wel heel erg veel. Zeker wat betreft de motor. In mijn tijd, toen ik wereldkampioen werd in 1981, toen reden we allemaal op viertaktmotoren. En dat waren viertaktmotoren waarvan de motor opgeboord werd tot 1000 cc. De motor was op zich met zijspan, had een gewicht van 230 kilo. Deze motoren met hun eencilindermotoren, opgeboorde motoren, zijn 500 cc tot 700 cc ongeveer. Die wegen 170 kilo. Dus, en dat de vering is een stuk verbeterd ten opzichte van mij. Mijn tijd toen de tijd. Ik had normaal twee schokbrekers achterin staan en met een veeruitslag zeg maar van ongeveer 15 centimeter. Tegenwoordig is de veeruitslag voor met de monovering is ongeveer 30 centimeter. Dus de klappen, de gaten waren in onze tijd toch kwamen harder aan dan tegenwoordig. Wat wel veel gezegd wordt, we hebben nu sinds 1980 eigenlijk zijspanraces, motocross. Dat het met de belangstelling wat terugloopt wat betreft de toeschouwers. Ja, ik denk dat een van de redenen ook zal zijn dat, dat het geluid van de motoren die wij toen produceerden, die viertaktmotoren, de een had een V-twin erin zitten, de ander had een staande twin, de ander had acht kleppen en de ander had weer een andere constructie in de motor zitten. De toon van de viertaktmotoren was voor de veel supporters was het een genot om naar te luisteren. En tegenwoordig zijn het allemaal eencilindermotoren met een eenheidsgeluid eigenlijk. En ja, het is net als een solo motor in de 500 cc-klasse. Ja, dat is eenheidsworst. En ja, voor mij was het mooiste de viertakten.